Het simmerblomke. Het is weer zover. Ik heb weer een prachtig mooi boeketje bij me van Jelle Das Bloemenboutique uit de Westerheen. En ik ben hier mij in Moddergat, onderwijs naar Gerda Vanger. Zij had wat pech gewoon de laatste tijd, opereerd aan de buik. En daar was ze eigenlijk nog het eerst goed van hersteld toen zij een complexe breuk kreeg in haar arm. Nou, een goede vriendin van haar, Geriana, die zei, ze verdient het een blomke. Dus ik hoop je dat ze thuis is, zodat we haar verrassen kunnen. Nou, hier maar we wijzen nummer 34. Ik zie dat de camper al op het hief staat. Dus hopelijk is er nog hier thuis en ben nog net op vakantie. Want dat kan natuurlijk ook nog. Even zien. Nou, ik denk dat dit er door is. Goeie. Ben je Joje? Ik ben op zoek. Ik ben op zoek naar Gerda. Nou, dan rennen we even terug. Net voor 2 honden. Oh, maar het is wel toonbaar? Ja, ja. Sure, zo'n. Ja, ja. Ja, ja, kom maar even. Ik heb wat prachtigs mooi. Dat hindert niks. We doen een liedshotje even. Even van het blomke ervoor. Dat komt helemaal goed. Kom maar even. Want ik heb wat jet. Je hebt wat pech gewoon, net. Ja. Ja. Kun je er wat over vertellen? Nou Een ja. stapje naar voren doen, want dan kunnen we je even krijg wat beter zien. Maar mooi even niet lachen. Ik hou het blomke er wat voor, alsjeblieft. Mooi, dank u wel. Oh, wat is dit? Oh, bedankt. Ja, want wat een rare periode achter de rug, volgens mij, hè? Ach, de best slimme ding, hè? Ik ga de arm steken. En verder, ja, gaat goed. Ja, gaat intussen wel weer redelijk. Gaat al een stuk beter. Ja. Ik zie geen gaps of zo, dus dat Ik kon net in gips. wil je de correct onderhand dan? Daarbovenin net steken. Ja, en dat wordt het nou al lang. Hoe lang heb je er nou al last van? 15 mei is het gebeurd en ik maak begin augustus weer in het ziekenhuis. En dan zie je dat ik eindelijk eens een keer fysiotherapie herken. Maar je nou nog niks met van. Oké, dus echt in de rust, zeg maar nou. En daarvoor ook een buikoperatie, jij ik? Ja, nou kleien, zo kent wel, ja. Zo kent wel. Ja, nou, er was dus iemand en die dacht, Gerda verdient het een blomke. Heb je enig idee waar dit wijzen kan? Nee, echt net. Geriana. Geriana. Ach, wat lief. Nou, dank u wel, Geriana. Ja, die zei, nou, Gerda die verdient het wel even een opkijken. Dus het zo mooi wijs dat je hem daar even een blomke brengen kon. Nou, hoe komt ze daar nou bij? Geriana, dit meest me net wegvliegen.